Dat is al pittig uur, dit hoogteverschil voor een Noord-Limburger. Toch is dit waar we aan denken bij Limburg, het landschap. Beetje cliché, maar in de kern super waar, want het landschap heeft ons gevormd. Het landschap heeft in het begin bepaald waar de mens überhaupt ging wonen. Nou, bijvoorbeeld hij. En uiteindelijk is de mens dat landschap gaan vormen. En dat is prachtig te zien op deze locatie. We komen dadelijk in een soort van Grand Canyon-achtig stukje Limburg met metershoge mergelwanden en met Loek Hendricks uit Boulder. Limburg bestijdt. Maar wat is dat eigenlijk, Limburg? En ja, wie wuur ze eigenlijk Limburger? Hallo Venlo! Dat duiken we in. In 5 afleveringen vertellen we alles over de wereld in Limburg. Hey, de wereld in Limburg. Loek, hey, hij stikt de sleutel. Zeker weten, kom maar mee. Wow. Welkom in de keursgroeven. Dadelijk doen ze zeg maar weer een open dagbouwgroeven. Leeg aan het einde van de tunnel. Dit valt wel mee. Het zien geen kilometers lange gang heen. Nee, zeker nee. Dit is ongeveer 100 meter en dit is eigenlijk echt een toegangstunnel tot een open dagbouwgroeven, de keursgroeven dus. En daar zien we heel veel van in Limburg. En dit is eigenlijk echt een voorbeeld van hoe de mens het landschap nog in hand heeft gezet. Wow. Als we iets meer doorlopen, dan zien we dadelijk echt de mergelwanden. Grand Canyon. De Grand Canyon van Limburg. Ja, ze zullen zeggen Amerika, zul ik het ook geloven. Maar dit is toch echt het Limburgs landschap dat we hier zien? Ja, dat klopt. Ja. Dat is het Limburgs landschap. Dit is een open dagbouwgroeve. En hij is, ja, wat je eigenlijk moest voorstellen, nou is dit zeg maar een natuurgebied. Een bijzonder natuurgebied van 40 hectare. Met bijzondere flora en fauna. Imposante rotswanden. Maar eigenlijk moeten we zeggen dat op deze plek 100 jaar geleden was hier gewoon een gesteinte lag van 40 meter boven ons. Dit was gewoon berg of eigenlijk We stonden nou gewoon echt in de berg. En dit was gewoon, de keursgroep was onderdeel van het plateau van Margraten. Eigenlijk het plateau was het Doorshuis. En op dat plateau was eigenlijk gewoon bos, natuur, alles. En dit is eigenlijk gewoon afgegraven voor de mergelwinning. Ja. En hier zijn ze zeg maar mergelwinning met de hand. Dus mensen deden op kleine schaal, zeg maar. Loshouden, meenemen. Precies. Maar toen hadden we machines en kosten we ineens zo'n ganse koelgraven waar we nu in stonden. Precies, mechanisatie, grote technologische ontwikkelingen. En toen kwam er echt grote ontwinning met het resultaat zo'n open dagbouw. En dit is nog weer teruggegeven aan de natuur. Dus alles wat we nu zien, ja, dat gebeurt gewoon als er niks meer doet. Zeker, ja, dat is natuurlijk wel een soort van beheer op. Maar Geiten. Geiten bijvoorbeeld, die zussen inderdaad door. Maar ja, dit is nou eigenlijk gewoon echt een natuurgebied. En, Wat groeit er eigenlijk als ze in Limburg helemaal niks meer zullen doen? Wat zullen er dan... En dan wordt het eigenlijk gewoon bos. Hey, we klimmen even naar boven door. Ja, Goed, zeker. een bankje. Ja, zeker weten. Van die indrukwekkende open dagbouwgroeven waarop grote schaal mergel is gewonnen, kroepen we nu onder de grond, drukt een tiet in. Wie de mergel nog kleinschalig wordt gewonnen met de hand. En wie er nog dino's waren. Of net niet meer. Kijk, dat is een mindfuck in Goed Limburg. Dat is de blokbreker. Zo'n mens die vroeger die mergelsteen uit die groeves holde en broek. Maar hij is gemaakt van mergel. Dus hij heeft zichzelf eigenlijk gemaakt. Daar kom ik nooit zo goed toe. John, die ken ik al. Dat gezicht associeer ik met de Mosasaurus. En dat moet Frans zien, de man met de mooiste naam van vandaag. Frans Bergstein. Ha! John, heb je hem gezien? Ja, klopt. Ik wil altijd aan de Mosasaurus denken. Ja, klopt. Dat komt niet door die gezicht, maar dat komt omdat zich ook door iets mee te maken Daar ben heeft. ik blij mee. Dat Dat is goed. Moeten we de winterjas aan? Ja, Dus dus vrij frisjes binnen, ja. Wie kallen ze die? tussen de 9 en 12 graden. Altijd. Kijk, als je de ademzuis hebt, dat is rond de 9 graden. Ook buiten rond november. Neem dat aan, hoe ze in de weersberichten te kijken naar wedstrijden. Het is Weer koud. wat geleerd. En kunnen we hier verdwalen? In zijn 406 gang 25 kilometer. Nou, we kunnen hier zien wat de mens met het landschap gedaan heeft. Maar het verrooit hier ook wie de mens überhaupt heeft kunnen ontstaan. Want dit is eigenlijk een tijdmachine. Ja. Neem ik mee, professor Barabbas. Waarom? Ja, en dan hebben we hier de plattegrond. Waar zien we nu en waar gaan we weer? We zijn hier, U bent hier, staat er ook. aan dit gebied. En dan gaan we hier ongeveer, hier. Nee, man. Hier. Wie staat lopen dan? Nou, 1,5 kilometer. Echt? Ja, dat valt mee.
Misschien vinden we nog een mosasaurus hier. Je weet. Ja, misschien komen we er een tegen. Kijk, eerder streepje is een beweging van een mens en hier een zwart plekje. Het verzetten van de karbietlamp. Zie je? Als ik dit doorna, zie je dat zwart. Zie je? En dit tunnel ontstond terwijl ze het afgroeven? Of waren er hier een tunnel en toen gingen ze daar? Nee, dat is gewoon een massief waar ze in gewerkt hebben. Dus er was hier niks en ze gingen steeds een beetje de kant op. Ja. Een soort Minecraft. We zien hier iets super fascinerends. Ja, dit is uniek in de wereld. Echt. Toen we dit zagen voor het eerst in 1992, echt, we zijn 10 minuten stil geweest. Hier stonden 6, 7 man die heel veel gezien hebben op de wereld. Die waren gewoon stil. Toen we dit zagen. En dan gaat het om dit imerige groene linke hierboven. Ja, het is eigenlijk blauwse gries. En er zien er meerdere. Dat is eigenlijk het moment dat in Mexico de grote meteoriet gevallen is. Wordt door de dinosaurussen uitgestorven. Juist, behalve de vogel. Ja, klopt. En wie weet ze dat? Ja, omdat ze door ingens... Ga eens kijken wat voor fossieltjes vindt zich daar. Wat voor fossielen vindt zich hij, wat voor fossielen zitten er Want dit is eigenlijk opgebouwd, dit is eigenlijk een tiet. Als je dit bekijkt, dit is gewoon 80 tot 85% organisch materiaal. Dus fossiel. Pleintjes, biertjes, whatever. Opgestapeld. Dus dit zijn andere biertjes als die doorzitten. Ja, en dit is ongeveer 10 centimeter per 1000 jaar. Zo zie je nu ook nog een botje van een mosasaurus. Ik weet het zeker. 66 miljoen jaar oud. Jurassic Park in Limburg. Ik zie alleen maar steen, maar ik ben paleontoloog. Ja, kijk hoe ik nou het lampje oprecht. Dat is een rundje. In het midden zie je zo'n klein palletje zitten. En als ik zo onder de schaduw zie, dat er ribjes op zitten. Zie je de versiering? Oh, dat is een biers. Dat is een biers. En dat zijn de luchtkamers van de inktvis. Wow. Ja. De woonkamer is er vanaf, want dit zijn de luchtkamertjes. En super oud, want hij zit onder die kleine log. Absoluut. Dit is dus al 66 miljoen jaar oud voor de meteorietinslag. Klopt. Dit is het laatste Maastrichtien. Hij zit zo net onder 66 miljoen jaar, zeg maar. Deze het Hoploscaphitis constrictus John Jarty. Nee, dit is toch nog dicht? Van mij. Ja. En de Poolse collega van me gedaan, Marcin Machalski, in 2005. Maar dat ding hit officieel nog dicht. Ja, dan ben je kloot, toch? Ja, helemaal. Ik kan hoe scheiden. Wow. Dit is een inktvis. Ja. Oh, de zon schijnt. Zon schijnt. Heren, dankjewel voor de tietrace. Ja, gedaan. Hey, Frans, Dankjewel. je zoon bleven allemaal. Ik doe ze de groet in Noord-Limburg. Door. Hoi. Het rieke geologische verleden van het Limburgs landschap, dat het bepaalt waar wij zien gaan wonen en wij zien gaan leven. Wist dat we sterk genoeg waren om zelf het landschap te veranderen. Sui in Stevenswiert. Het is hier bijzonder omdat we hier een Spaanse vesting hebben, hier op het eiland in de Maas. En die komt uit de 80-jarige oorlog. Ze hebben hier een vesting aangelegd omdat in 1632 er een veldtocht was langs de Maas door prins Frederik Hendrik, de jongste zoon van Willem van Oranje. Hij veroverde met zijn legers achtereenvolgens Venlo, Remun en Maastricht. En Maastricht was heel kritisch voor de Spanjaarden, want toen ze Maastricht verloren ze ook de brug. En daarmee de mogelijkheid om de troepen en materialen over te krijgen op de Maas. De Spanjaarden waren bang dat de Staatse troepen ook door zouden storten naar Luik en uiteindelijk naar Brussel. In Brussel was de landvoogdes Isabella, de hoogste gezagvoerster van de Spanjaarden. En om dat te vermijden hebben de Spanjaarden een strategische plek gezocht langs de Maas. We moeten ons realiseren dat in die tijd, we zitten in de 17e eeuw, dat de waterwegen in die tijd de functie houden van de autowegen van nu. Dus als ze de baas over de Maas was, dan had ze dus de macht. Die vesting is gebouwd door Don Francesco de Moncada. Hij was de opperbevelvoerder van de Spaanse troepen in de zuidelijke Nederlanden. Hij heeft brieven geschreven naar Isabella in Brussel, want de financiering moest natuurlijk ook rondkomen.
Wat het landschap betreft moeten we ons goed realiseren dat de ingreep wat de Spanjaarden toen hebben gedaan, dat was zeer ingrijpend. Hè? Ze hebben dat hele dorp, met uitzondering van het kasteel en de kerk, hebben ze afgebroken. Dus de invloed op de lokale bevolking daardoor is heel groot geweest. Daarneven, behalve dus dat afbreken van de bebouwing, hebben ze door die verdedigingswerken heel veel vruchtbare landbouwgrond in bezit genomen om te bouwen tot vesting. En dat heeft vervolgens dat ruim 250 jaar als een corset rond het dorp gezeten, waardoor de lokale mensen enorm beperkt zijn geworden in hun doen en laten. En zo worden de Limburgers almaar meer de baas over het landschap. Kijk ook eens naar de Piel, waar 100 jaar geleden uit het niks en in het niks een dorp wordt bedacht en gebouwd. IJsselstein, met Y. Wat kost een keertje? €3. Dat moet te doen zien. Dat hè? gaat nog net. Dus we gaan naar binnen toe. Ik volg ook. Ik heb trouwens nog druur geveut. Ik dacht dat de Piel zo'n drassig terrein was. Maar ik heb gewoon verharde wegen. Ja, gelukkig wel. Dat was meer dan 100 jaar terug was dat anders, want toen is pas de weg veruit Deurne verhard. En voor de tijd waren de klachten van voerlui, die klaagden erover dat de weg vooral 's winters moeilijk begaanbaar was. En dan duurde het, wie lang duurde het voordat ze de ganse Piel in horen? oude schriften hadden het over dat de Piel in de lengte 11 tot 12 uur gaans was. Dus zeg maar 11 keer 55 kilometer en 4 tot 5 uur in de breedte. Want toen hadden ze nog geen stappenteller, dus toen werden de afstanden weer zo uitgeduwd. En toen hadden ze ook nog geen IJsselstein. Want IJsselstein is pas een jaar of 100 Dus geleden. iets van 103 jaar is dat al. 1921 is IJsselstein pas officieel een keer ontstaan. Ja, ontstond echt bedacht. bedacht. Getekend toch, heb ik me laten vertellen. Ja, het was een plan vanaf de tekentoffel. Het was na de Eerste Wereldoorlog. Toen was Nederland dus neutraal gebleven. En toen zien ze erachter gekomen dat er feitelijk te weinig voedsel was. En hier waren een heleboel jonge boeren die ook wel wat werk konden gebruiken. En grond en niet gebruikt wordt. En grond er niet gebruikt was. En toen is er dus echt een stukje planologie gedaan naar de toekomst toe. Om ervoor te zorgen dat er, mocht er ooit nog een keer een oorlog komen, dat er dan wel genoeg voedsel zou zien. En dus heeft er een ambtenaar gewoon een dorp getekend? Nou, er is dus nogal wat aan vooraf gegaan. Er is in de Tweede Kamer zit er het ene meneer Jan Poels uit Verrooy ervoor gepleit om hier een nieuw dorp te stichten. Waarbij boerderijen zouden komen die rechtstreeks voor de boeren waren. Want tot dan waren de ontginningen meer de grote grondbezitters gedaan. Maar hier werd dus een plan voorgesteld en weer aangekaart in de Tweede Kamer om hier een nieuw dorp te stichten. En uiteindelijk aangenomen. En toen is er heel lokaal een ambtenaar geweest die dit getekend heeft met die driehoeksvorm. Hè? Dat is wel de ei van IJsselstein. Ja, maar dat was een beetje meer wishful thinking is dat, om zo'n heel moeilijk woord te gebruiken. Dat was meer toevallig gekomen. Toen dat was blijkbaar heel modern om dorpen te tekenen in driehoeken. Want Stevensbeek, een dorp ook ongeveer van dat tijd, had ook zo'n driehoek. Oh, dat was gewoon super hip. Ja, en alleen achteraf kwam het goed uit, want vandaag de dag geschreven IJsselstein wordt met een Griekse ei. En voor een tijd weer IJsselstein geschreven met een lang ei. Vernoemd nog? Nou, en de minister van Landbouw toen dat in 1921. En is die ook wel eens hier geweest in het dorp? Is ook wel zo hier geweest, ja. Ze zeggen altijd, ja, ik voel me Limburger, omdat we al generaties lang heen zien. Dit dorp is 100 jaar geleden bedacht. Ja. Zit dat wat over de gemeenschap heen? Is die gemeenschap dan ook niet zo hecht, omdat het nog zo jong is? Of is het ju super hecht? Nou, die is denk ik super hecht geworden, vooral in de eerste jaren. Toen waren ze gewoon 100% aangewezen door elkaar. Want alles moest van ver komen. Er was verder niks. Er was verder niks. Er weer de gemeente die lei een spoorlijntje aan om bouwmaterialen van de weg van Deurne hier naar de boerderijen te brengen. En zus je die structuur, die bedachte structuur, nu nog terug als ze boven het dorp zoals kon hangen? Ja, die kunt precies terugzien. Hoe kunt ze dat het beste zien? Ja, dan gaan we daar naar het Lovingplein toe, daar kunnen we kijken. Lei is ooit de baas geweest van de boerenbond, van dit gebouw. Kom maar. Ja, Muggen? Ja. Oh, wauw. Ja. Dat is de Empire State Building, man. Ja, ongeveer. Van de IJsselstein dan, hè? Bizar dat hij 100 jaar geleden gewoon niks was. Dat is niet te geloven, nee. Ja. Dat zijn die gruwelijke steen hierheen geschoten. Oh, dat is het plein van de ei, hè? De Dat is driehoek, het zeg plein maar. waar de ei dus begint. Dus die weg Ja, door hier. ja. En dan ben je doorheen. De Griekse ei. Ja, van En dat was vroeger ideaal voor typistes. Want als ze de Griekse ei mochten gebruiken, dan scheelde 50% in het werk. En in inkt, dus de kosten liegen. Ja.
Dus er was toen de titel al nagedacht van waarom dat is dit dorp zo net. Nee, de naam IJsselstein met Grieks is later ontstaan. Want toen kwamen er heel leuke vrachtauto's en andere wagens hier in IJsselstein. Die waren hier aan de weg aan het zoeken en die was er nog nooit zo gekomen. Want die moesten bij IJsselstein bij Utrecht zien. Die moest naar IJsselstein. Utrecht moest die de weg gaan zoeken, ja. Nou, ik kon hier nog onder afzeilen. Ja. Bedankt voor de tour IJsselstein. Ja. Niet wiet van IJsselstein, nog steeds in de Piel, liggen Griensveen en Helenaveen, dorpjes die in de 19e eeuw door een ondernemer worden gebouwd. Mede mogelijk gemaakt door een zekere Napoleon Bonaparte. Het is een ontzettend bijzondere plek voor de Peel en zelfs voor Nederland en misschien nog wel daarbuiten. In 1853, toen hadden de broers van de Grient, Jan en Nicolaas, die hadden het voor elkaar gekregen om van die Peel van Deurne 600 hectare te kopen. En daar wilden ze dus een veenderij stichten. Die veenderij die lag in het centrum van het ontoegankelijke Peelmoeras. Er liep nog geen pad in feite naartoe. Je moest die turf toch op de een of andere manier vervoerd krijgen. Ja, daar kon je maar niks anders doen dan met turfschepen over het water. En toen viel het oog hier op een kanaal wat Napoleon ooit begonnen was. Het Kanaal du Nord. En op de oude kaarten kom je dat ook tegen als begonnen en onvoltooid kanaal van het noorden. En dat was een win-win situatie voor Jan van den Grient, want die kon dat meteen afmaken. Hij was ondernemer van openbare werken ook, had een steenbakkerij, koffiebrander. Maar ja, dit werk, daar kreeg hij ook vergunning voor om vanaf Nederweert tot hier het kanaal van het noorden, Kanaal du Nord van Napoleon, vaar klaar te maken. Juni 1853 zijn ze hier begonnen met het kanaalgraven, de peelwerkers in feite van de Grient. En in februari 1854, toen waren ze op de plek aangekomen waar het dorp Helenaveen ontstaan is. We zijn nu op dit moment in Griensveen, de andere peelkolonie buiten Helenaveen, de tweede. En vlak bij de spoorlijn Eindhoven-Venlo, die in 1866 gereed is gekomen. En dat was eigenlijk voor de maatschappij Helenaveen, hier wel 9 kilometer vandaan, ook weer een leuke mogelijkheid om het turf niet alleen via de Helenavaart en de Noordervaart en de Zuid-Willemsvaart te vervoeren, maar ook via het spoor. Toen hebben Van der Grient en de gemeente Horst ervoor geijverd dat hier, bij deze plek waar we nu staan, een echt station kwam. Griensveen bestond toen nog niet. Dat station kreeg ook de naam Helenaveen. Aan alle kanten van het gebouw stond in grote letters de naam Helenaveen op. Om even op om te komen van de wereld in Limburg bezoek ik iedere aflevering het Limburgs Museum in Venlo. Vandaag brengt het museum mij terug naar die kurfschroeven van straks en nog iets wat gelukkig niemand kan bieden. Dit is, vroeg het maar aan nog een tandarts, een onderkaak. Zie je, met tentjes, hier tentjes, opgegraven in Limburg. Dus misschien is het van Karel de Grote geweest of van Habsburgse Karel V met die centerbak. Nee, het is van een zwemmende hagedis van 66 miljoen jaar oud. Die we kennen van de Hollywoodfilms waarin de zwemmende dinosaurier andere beesten opvrit. Het was alleen geen dinosaurier, het waren een hagedis. De Mosasaurus. Ja, want voor de eerste keer ontdekt in 1778 in de Sint-Pietersberg in Maastricht. Frans hebben de meegeschoept. Maastricht wilde het nog steeds terug. Dus ik weet niet of we er ooit oorlog gaan voeren. Maar later hebben we nog zeker 50 andere exemplaren rond Maastricht teruggevonden. Deze is 20 jaar geleden ontdekt door Sjaak Severijns. En vernoemd door de groeven worden gevonden is Kurfske. Waarom heet dat bies Mosasaurus als de Maas zelf pas 3 miljoen jaar oud is? Nou, dat komt dan weer omdat 2 Britten rond 1820 keken naar die vondst uit 1778. Op de kaart keken waar dat eigenlijk gevonden was. Maastricht, nou, daar hebben we een rivier bij, de Maas. We noemen dat bies de Mosasaurus. Of eigenlijk zag de zee Mosasaurus, maar dat is gelukkig nog aangepast. En ja, die biesten zwommen over de ganse wereld, dus we hebben geluk dat het vernoemd is door een stukje Limburgs water. Dat we zoveel van die beesten weten, komt onder meer omdat we het landschap zelf hebben afgegraven.
Al die mergelstein die we hebben weggehold, die boeien als een soort van tijdslijn in de steen die overbleef. Daar kunt ze zien fossielen en grenzen, wie de meteorietinslag en bijvoorbeeld ook dit soort dingetjes komt ze dan tegen. Van 66 miljoen jaar oud. Biesten van 6,5 tot 8 meter lang die migzoelen opgevreten hebben. Maar nu, 66 miljoen jaar later, ben ik de baas. Terug naar het zuiden, naar Vols, naar de Frankenhof-meulen. Vroeger een schakel in textielfabrikage rond Vols. De meulen maakte gebruik van water als energiebron. We zien hier in de Frankenhofmolen. De Frankenhofmolen is een van de vuurmolens, watermolens die Limburg rijk is. In Limburg, Limburg is de provincie met de meeste nog bestaande watermolens. En dat is eigenlijk helemaal niet gek, want watermolens hebben waterkracht nodig, stromend water. En daarom hebben de zuidelijke provincies, zoals Limburg, Brabant, die hebben natuurlijk, dat is het meeste hoogteverschil aanwezig met stromend water. En daarom is natuurlijk in Limburg zien de meeste watermolens zoals de Frankenhofmolen. Als we bijvoorbeeld kijken in dit rivierendal, dan is dat eigenlijk een soort van een eindsschakeling van watermolens. Eigenlijk van tot aan Meersen via de Geul. Het zijn allemaal watermolens, die hebben allemaal molenvivers, zoals ze het ook hebben, een water vast te houden om te kunnen malen. En als we teruggaan naar wie dat zeg maar kent, de mensen ontwikkelen steeds meer. En die kregen op een gegeven moment door dat ze zeg maar, de kracht van water kosten gebruiken om energie op te wekken. De uitvinding van het waterrad speelde er een heel belangrijke rol in. Want mensen kregen door, als wij stromend water gebruiken, dan kunnen we energie opwekken. En we kunnen daarmee meer energie opwekken dan onze spiermassa. Met het stromend water kregen we dus rotatie-energie. Waardoor we konden graan gaan malen. We konden gewoon olie gaan persen. En zoals in de Frankenhofmolen, een soort van industriële toepassingen. Zoals textiel, van de textielnijverheid. En wat nou zo bijzonder is dat de mens ging het landschap naar zijn hand zetten, omdat ze gebruik konden maken van de nieuwe energiebron, van de waterkracht. En daarom gingen ze dus een landschap inrichten. En daarom is het Frankenhofmolen, waar we dus nu staan, is er een supergoed voorbeeld van. Want de Frankenhofmolen is een heel bijzonder waterbiotoop. Eigenlijk een watermolenbiotoop. En dat is, het watermolenbiotoop is de omgeving van de molen, waardoor de molen kan functioneren. En als je bij de Frankenhofmolen kijkt, de Frankenhofmolen is eigenlijk op een hele strategische plek. Want de Frankenhofmolen ligt in een dal. En precies in dat dal, daar komen allemaal soort van bronnen in kleine beekjes samen. En de Frankenhofmolen hebben het precies op deze plek gedaan, omdat ze dan groot gebruik kunnen maken van het water, maar ook van het hoogteverschil. En wat ze dus doen als de molenaar wil gaan malen, dan zet hij dus de sluis open van het grote molenviever. Dan zet hij de sluis open bij de Sieversbeek en de sluis dicht bij de Sieversbeek, zodat het water via de aftakking bij de molenviever komt. Als de molenviever gevuld is, dan gaat de sluis omhoog, dan komt er water op het waterrad en dan komt er dus energie. De mensen die een heel groot landschap eigenlijk helemaal onder de hand gezet om maar gebruik te kunnen maken van de watermolen. En dat maakt de Frankenhofmolen natuurlijk een heel bijzonder voorbeeld van hoe de mens zeg maar, het landschap naar zijn hand heeft weten te zetten. Van IJsselstein wie Stevens Wiert, van mergelwinning wie watermeulen. Wij Limburgers waren ons landschap eeuwenlang de baas. Maar zullen we het ook de baas blijven? De situatie nou met watermolens, dus is natuurlijk dat door de industrialisatie en technologische ontwikkelingen werden op een gegeven moment watermolens een beetje, die waren dan maar nodig. Er waren nieuwe energiebronnen, dat is stroom. En wat de mensen toen hebben gedaan is dat ze het landschap weer naar hun hand hebben gezet. Hè. Want water vasthouden was dan maar nodig. Dus wat gingen we doen? We gingen gewoon de meanderende beken en rivieren gingen we gewoon kanaliseren. Het water moest gewoon zo snel mogelijk afgestroomd worden. En wat we heden ten dagen weer zien, is dat we dat juist eigenlijk niet willen. En we zien dat molens, behalve dat ze cultureel erfgoed zien en een leuke toeristische trekpleister, ook eigenlijk een hele grote rol kunnen spelen in het water vasthouden, in druigte, in grondwaterpeil, het behouden. Want we hebben heel veel problemen met hoge waterstanden en met overstromingen. En als we moeten juist ervoor zorgen dat het water in het achtergebied vastgooien blijft. In plaats van dat nou allemaal dat het zo snel mogelijk maar de Maas ingaat.
Ja, en behalve dat watermolens dus eigenlijk een soort van erfgoed en toeristische trekpleister zien, kunnen ze zo ook wel echt een hele belangrijke rol spelen in de hele klimaatadaptatieverhaal van tegenwoordig. Heeft hij opgezeten? En hij zat het chockvol. Oh, fascinerend dat ze allemaal hier geweest zijn. Ja. Super bedankt voor dit muntje. Dankjewel.